achteraan de schiem van de Vastelovend. Hier de schiem van de Vastelovend. Kijk hier langs. En wij, is dat de prins? Of moet de prins nog komen? De schiem van de Vastelovend, maar wij zitten op de troon. Wij zouden dat zijn. Wij wordt de prins, stadsprins 2023. Wij zal het werden. Wij, oh wij. Onze 90ste stadsprins. Dat staat er. Wij zouden het zien. Wij zouden het zien. Wij maken het weten. 1,5 jaar heeft er moeten wachten. Berke wordt hennig en leerde al gauw om wagens te maken in regen en kou. Hij reikte de hamer aan en ook de zeg. De grote lu leed het ontviezende weg. Hij houdt nog immer hard en zacht sproken in zijn slaap. Wat hij zich groot ben, mag ik dan ook eens prins carnaval zien? Pap, als ik groot ben, werd ik zo ger ook eens prins. Zo vastelovend, dan ook nog wel bestaan. Jong als de nu zich maar en goed verstaan. Nog even de lui van de film om het signaal te spelen. Bij onze nieuwe prins bekend gaat maken. Dank. Leef Marotinnekes en Marotten. Het is me een bijzondere eer en een waar genoegen om vandaag op 12 november het telegram van de papegaai aan u voor te lezen. Telegram van de papegaai. De Marotte zittert 12 november 2022. Die besluit van mij, Vorst Marot en zijn Wieserood is benoemd tot de 90ste stadsprins van de Marotte 2023, de heer Ruud Rousseau. Het Prinselijk Paleis is in de Monseigneur Kloosterstraat 37, maar om een bijzondere rij, en daar hebben we het later nog wel eens over, zal het open hoesmorgen zijn bij de nonk van onze jong, bij Louis en Inge Voossen op de Hasperse straat 56. Zijn hoogheid zal regeren over het Marottenrijk en de eeuwenoude Zittische vastelovend onder de naam van stadsprins Ruud II. De plechtige installatie van zijn hoogheid zal plaatsvinden op zaterdag 7 januari 2023 in het Toon Hermans Theater. Waar getekend de Wieserood. Ja, dat is leuk. Voor de lui die vanavond hier zijn en die onze Ruud nog niet zo goed kennen. Je kent natuurlijk op onze site straks zijn hele cv lezen. De man is 28 jaar, hij woont in de Baandert op zichzelf. Hij is nog vrijgezel voor u. Hij werkt in Ittervoorde als creditcontroller. En voor de rest staat er in zijn vrije tijd 80, dat had je gezien, de bullseye, 180. Hij is ijshockey-scheidsrechter geweest. Hij heeft zelf ook ijshockeyd in Sittard-Zuid. En wat deed er nog? Hij speelt de trompet. Hij heeft zijn kengersjunkjes aangehad bij de pijk. Hij heeft les gehad van Paul Jean. Ja, sorry jongens, sorry. We kennen niet alles. Als je me vriend houdt met de nieuwe voorschrijver, dan ga je dat gaan doen. Dat is leuk. En hij speelt bij Trump en Treutje, bij de Zietaler. Neem het maar op. Heel fanatiek bezig in het Zittische
Het is een echte Zittische snaak en daar ging het om. Ja, dat was het. Ik geef het woord aan de ceremoniemeester.